In Friesland had eeuwenlang een universiteit staan, oprichten door het gewest Friesland zelfs. Na Leiden wie dit de tweede universiteit van de Nederlanden. In de 17e en de 18e eeuw wie het een van de belangrijkste instellingen in Friesland. De universiteit wie een internationaal centrum van wetenschap, maar wie ook voor de rest van de provincie van belang. Door de universiteit kon kennis en inzichten van wetenschappers trooien worden aan de meesten. De Friesland Universiteit had vooral in de 17e eeuw een bloeitijd maken. Daarna ging het stadig al minder met het instituut. In 1811 werd de universiteit sluiten. Nog een skofke mochten ze in Friesland teruggaan als universitaire vooropleiding, maar in 1843 ging de deur definitief op slot. Na Karel V is Philips II koning geworden van de noordelijke en de zuidelijke Nederlanden. Maar Philips had hem vooral dwaande met Spanje, dat er ook de baas van is. En de Nederlanders die komen in opstand. Ze willen niet meer onder het gezag van de Habsburgse koningen. En ze willen loskomen van het grote, heilige Roomse Rijk. Onder leiding van Willem van Oranje wordt de strijd omgeboen met Philips II. Dat is in het jaar 1568. Het is het begin van de 80-jarige oorlog. Maar al een paar jaar later komt er een breuk tussen de noordelijke en de zuidelijke Nederlanden, het Sint-Wurge België. Het noordelijke pad verenigt hem in de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden en voegt het verder Sint Philips II. In 1585 is de scheiding tussen Noord en Zuid definitief. Pas volle letter in 1648 zal vrede sletten worden, maar de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden beschouwt hem nu al als een eigen zelfstandig land. Er is noodruwend verlet van nieuwe eigen besturen en instituten die niet meer afhankelijk binnen van de Habsburgse koningen. In Leiden en qua daarna in Friesland worden universiteiten oprichten, zodat professors en studenten haar eigen kennis ontwikkelen kunnen. Een van de grootste veroorings in de Republiek, en dus ook in Friesland, is dat de katholieke godsdienst officieel inruilen wordt voor de protestantse. De 60 kleesters in Friesland verliezen daardoor haar functie. En de nieuwe oerhiet eigent hem deze gebouwen en groen Gauta. Uit de opbrengsten van dat kleesterland wordt onder oren de Universiteit van Friesland betaald. Er moeten ook vlug protestantse doemnis komen en die kunnen mooi oplaad worden aan de universiteit. Zo ontstiert er een grote afdeling godsgeleerdheid. Verder kinst er geneeskunde, rechten en letteren en wijsbegeerte studeren. Doordat de bestuurders van de universiteit handig binnen in het oorloeken van goede professors, slagen het ook om een protestudenten uit het boeteland uit Friesland te krijgen. Benamen uit Duitsland en Hongarije, dat krijgt als Friesland Calvinistisch is, komen in de begintijd grote kliebes studenten. De taal die ze mogen spreken is Latijn. Ook een van de belangrijkste geleerden uit de 17e eeuw, René Descartes, studeerde een schoftje in Friesland. De Friesland Universiteit is net groot, maar haar rol in de maatschappij is wichtig. De professors zijn belangrijk als adviseur van het provinciebestuur. Ze lokken toch haar boeken en schreeuwsel soms felle discussies uit en zorgen ervoor dat wetenschappelijke ideeën uit het boeteland wij ook hier te landen komen. In de 18e eeuw komen stadig minder studenten naar Friesland. Er zijn verschillende redenen voor. De belangrijkste is wel dat de provincie de universiteit net terug meer betalen. Boppen dat sturen in die tijd de meesten haar been leven naar Leiden. Dat vinden ze vernamer. In 1843 is het dienen met de universiteit. Spietig, want daarmee verdwijnen kennis, ideeën en wetenschappelijke contacten uit Friesland.